Het is zaterdagochtend. Ik moest gisteravond een vlog doen, maar ik had er echt geen goesting in. Allee, ik was gewoon dood op. Blame the personal training en de drukke week. Het is nu zaterdagochtend. De vlog is ongeveer gemonteerd. Ik moet gewoon nog even een intro hebben en dan kunnen we beginnen met de vlog. Ray, gaan we even dansen? Ja. Het is 6 uur 20 en ik vertrek nu naar de luchthaven vanavond, want we gaan vandaag met Ray naar Berlijn. Niets? Nee? Oh, ik word helemaal rood. Dat gaat burnen, jongen. Dat begint te borrelen. Dat gaat wenen. Gebrand. Makkelijke winst. Kopen. Moet je het pak maar aan deze. Welkom bij de donuts. Welkom bij de donuts. We zijn aan het terugkeren van onze trip naar Berlijn. We zitten nog in een taxi. We zijn de taxichauffeur aan het helpen met Waze, want het verkeer is echt verschrikkelijk. We zijn moeten uitstappen omdat we anders te laat gaan zijn. Het is hier mega veel file. Echt super veel file. Dat is dus de reden waarom dat er geen verkeer mogelijk was. Het is de afgelopen dagen super druk geweest. Maar echt super druk. Amsterdam, knokken, nightshift, Berlijn, vannacht thuis gekomen. En nu is het ochtend en moet ik 2 lessen personal training gaan inhalen. Per Justin. En ik hoop dat hij mij een beetje spaart, maar ik vrees ervoor. Pompen! Niet waar. 40. Stop. Auto moet een onderhoud. Benieuwd welke vervangwagen ik zal krijgen. Het is de splinternieuwe CLS. Nice. Het zit er alweer op. De CLS. Heerlijk een bak. Echt zo lekker zacht. Mercedes style, of course. Eén woord voor de wagen. Lekker. Heerlijk. Waar zijn we vandaag? Brussel. Waar? Mag je spreken met iets in je mond? In Brussel. Ah, wat komen wij hier doen? We komen hier een beetje eten, we hier een beetje drinken, bestellen. Ah, waar is jouw vliegtuig? Oh, wauw, cool. Dag. In welke stad zijn we? Antwerpen. Antwerpen, wat is er in Antwerpen? Wie? Nee, wat? Donuts. Halleluja. En nu ga ik de trap naar beneden even goed kijken, hè? Oké, tot volgende week iedereen. Wij gaan van de trap. Dag. Ik kan niet zo diep. Laat mami. Dieper.